Hoi, ik ben Cas Zwemer, chef. En ik ga vandaag met mooie Zeeuwse zeegroenten gaan we mooie producten maken. Ik ga koken voor Aart-Jan en Hans. We gaan een lekkere krabsalade maken. Mosseltjes. Welkom in mijn keuken. Voor de voorgerechten de krabsalade. Zeebanaan, zeevenkel bij de mosseltjes. Sjalotjes. Kan ik je zout melden. Heerlijke Zeeuwse mosselen. Gedroogde zeesla. Huisgemaakte mayonaise. Limoentje. En fantastisch ijskruid. Mooie kristallen erop. Geweldige zeegroenten. Ik ben Cas Zwemer. Ik ben chef in het Zeeuwse. Ik heb een leuk restaurant in Zeeland. En ik werk veel met Zeeuwse producten. Voornamelijk lokaal. Ik ga vandaag maken een Noordzeekrabsalade met zeebanaan. Klein beetje ijskruid. Ijskruid is een heel mooi kruid ook. Een beetje gekristalliseerd ziltkruid. Het ziet er fantastisch uit en het smaakt ook heerlijk. En mosselen op Zeeuwse wijze met zeegroenten. Maar zeker die zeevenkel geeft die extra touch eraan. Ik begin met hakken. Ik zorg dat de bolle kant naar boven zit. En doe één ferme tik erop. Andere kant, draai hem om. Nog een keer. Dan zitten er een paar mooie breekpunten op en zo hou ik hem ook. En dan kan je hem zo openbreken. Horeca is altijd wel een beetje mijn roeping geweest. Ik begon op de zeevaartschool, maar daarnaast werkte ik als hulpkok en zodoende is dat verder gaan ontwikkelen. Uiteindelijk nog gestudeerd, maar ook altijd de passie voor horeca blijven houden. En zeker de passie voor het Zeeuwse en Zeeland. Dus zodoende heb ik eigenlijk van mijn hobby mijn werk of mijn carrière kunnen maken. We gaan de krabsalade lekker afmaken met limoen. Zeebanaantjes gaan we erheen plukken. En een beetje mayonaise. En dan gaan we hem nu mengen. Mooie ingrediënten bij elkaar gedaan. Wat je vooral wil doen bij het mengen is dat je hem rondspatelt. En geen druk uitoefent. Dus dat je de ingrediënten laat versmeulen met elkaar, zeg maar. Maar niet dat je het product gaat kapot drukken. Dat is altijd zonde. En dan kunnen we zo gaan eten. Ik ga koken voor Hans en Aart-Jan. Het zijn ook twee heren die dezelfde passie hebben eigenlijk op het zeegroentegebied. Ja, Aart-Jan is teler, teelt zeegroentes. Ja, en ik zit meer in de handel van zeegroenten. En we hebben de handel in elkaar geslagen om nieuwe zeegroentes te telen en op de markt te brengen. Het leuke aan het telen van zeelte groenten is dat je eigenlijk iets doet wat heel weinig mensen doen. En je bent veelal aan pionieren. Je moet zelf een beetje je weg zien te banen. Het zijn ook twee heren die dezelfde passie hebben eigenlijk op het zeegroentegebied. Nou ja, dezelfde. Ik denk dat hun nog wel wat verder zijn daarin. Maar hun zitten allebei ook in de productie daarvan. En we sparren gewoon veel samen ook om nieuwe gerechten en nieuwe producten te ontwikkelen. Ik vind het heel leuk om voor hun nieuwe mooie gerechten daar mee te maken. Telkens dat Hans nieuwe mooie spullen heeft, bijvoorbeeld ijskruid of zeebanaan, dan geeft hij aan mij wat samples mee. Hé, Cas, proef eens even, kan je dat mee? Hoe zou jij het verwerken? En wat doe je ermee? Ja, en zo doen we eigenlijk zaken. Eigenlijk, ja. Ik vind het heel interessant, want er komen bij ons op de boerderij ook best wel wat mensen en zeggen, ja, wat doe je ermee? Ja, ik ben geen kok, ik ben teler. Dus ja, dan is het best wel eens leuk om te zien wat de kok daarmee doet. Wat ik zelf altijd heel liefhebber van ben, heel kort openkoken. Dat je echt nog, dat je nog bijna rauw is, zeg maar. Dat vind ik zelf het lekkerste. Ik heb vroeger altijd veel gewatersport. Ik hou van Zeeland. Ik heb een veer op school gezeten vroeger, in het oude veren. Ik had een bootje gehad en ik geniet van het strand en doe ik nog steeds elke dag als het kan. Dus er is iets met mij en zee en Zeeland. Dus, ik ben op de juiste plek geboren, denk ik. Dan zijn de mosselen klaar om geserveerd te worden. Als ze net open zijn, zijn mooi net gaar. Maar zeker niet te gaar laten worden. Dat is hartstikke zonde van zo'n mooi product. Ik koop het liefst zoveel mogelijk lokaal in. Dat heeft voor mij meerdere voordelen. Ik heb de beste spullen en de beste versheid tegen de beste prijskwaliteit. Ja, en dat is voor mij als restaurant gewoon ook heel belangrijk. En ik zeg altijd, ik hoef zelf weinig te doen, want ik heb mooie spullen. Dat is natuurlijk een beetje kort door de bocht, maar ik wil product laten werken. En waarom moet je, we hebben zoveel mooie spullen in Zeeland, waarom moet je dingen verknippen? Ik laat liever het product zelf het werk doen. En zeker als je mooie verse spullen hebt, wat we hier hebben,
ja, dat is het mooiste wat er is, vind ik. Het is er genoeg en veel. Het zorgt letterlijk voor CO2-reductie. Niet alleen zeegroenten, maar bijvoorbeeld mosselen ook, hè, oesters ook. Bijna geen voetafdruk of juist een positieve voetafdruk. En daarnaast, ja, de aardkloot bestaat voor 70% uit water uit zee. Ja, je weet hoe weinig land we in principe al beschikbaar hebben in Nederland. Nou, des te meer water hebben we beschikbaar. Dus ja, het is nog zo onbekend en onbemind. Terwijl het zoveel potentie heeft. Niet alleen smaaktechnisch, maar ook ecologisch gezien valt er echt nog letterlijk een wereld te winnen. En daar delen wij echt wel dezelfde passie in. Ook op dat vlak. En dat is ook fijn om met zulke mensen te kunnen sparren. Ja. Zeker belangrijk is, vind ik zelf, een klein beetje vocht erbij. Daar zit zoveel smaak in. Dat is echt, daar kan je ook heel lekker soep en sausen van maken, van mosselkookvocht. Maar zeker ook een beetje bij observeren. Santé. Santé. Ja, proost. Hè? Proost. We beginnen met de krab. Hij is al een beetje voorgehakt. Je pakt zo de schaar en je breekt hem gewoon open. En dat mooie krabbenvlees kan je er zo uithalen met de achterkant van de lepel. Ik vind het lekkerste van zeegroenten, vind ik eigenlijk om rauw te eten. Ik loop heel de dag te snijden van de zeegroenten.